mij aan de Marije. Want ik zeg je, ik al je verschillende hengels lezen. Dat de een dan ik nog wel wat oors als de oren, hè? Ja, deze week nou maar visje, daar kist heel lietse visjes maar vangen. En bijvoorbeeld tussen die heel light, daar kan ik wat grotere vissen mee vangen en zo. En Leijsen en ik wil zo je gelijk in het wetter of doe het even eentje? Ja, dat doe ik straks wel. Want dus wat meerdere erin. Ja. Oh, dan maar steeds is er nog maar weer eens in gooien. Ik ga een weermannen gaan. En waarom werkt dat dan beter? Ja, dat weet ik net, maar ik kan proberen. Gaan we nou een vis? 3-0. Moest ik maar mijn angelvisje leven? Ik al draaien. Nee, hè? Wat is dit dan voor prutsje? Nou, dit is voer voor de grotere vissen. En dat mag dan gewoon in het wetter smieten of? Nee, dat doe ik in een kwark en dan gooi ik die in het water. Ze is maar mij de haak. En wist ik waar dit al je van makken is? Of? Nee, dat net, maar het werkt wel goed. Dan is het goed. Ja.